Ik ben een teacher van mezelf en ik wil graag wel een eigen plakje hebben. En daarom hebben ondernemers Lennart Adema en Its Wiersma de krachten bondelen en binnen ze op ziek naar Lietse als zelfstandige ondernemers die het verlet hebben van waaien en werkjen in als bij Haarlem. Nou, we hadden een tiental reacties en dat gaat hartstikke mooi, zelfs van oud Haarlemers. Die vonden een hartstikke mooi idee en die wilden heel graag weer omkomen als ze er bij wij niet kennen. En er zijn ook Haarlemers die hebben een oorplakje in Oorendwarpen voelen, omdat in Haarlem eigenlijk niks te krijgen is, zeg maar, qua wenning en werken. En om de woonruimte van te krijgen binnen beide mannen het initiatief starten. De gemeente had een ontleerlijn een enquête dienen. Doe wie er nog weinig animo van woonwerkkabels. Intussen liep het tot wel verroren. Nou ja, ik zie ook zo'n plakje waar ik kan wennen en ik werk en werkje. Dus ja, dat er een combi is. De wordt jongen naar een optie voor een nieuw bedrijventerrein bij Haarlem onder de Ljouwerterdiek. Bij de ondernemers joggen daar wel kansen, al komen er daar dit hier nog riappels uit de groen. Er zijn natuurlijk ook een prototypebedrijf hier in Haarlem die de wilden net bij wennen, maar die tiental mensen die dat wel willen, dat zou prachtig mooi wezen. En zeker ook voor het dorp, als er al die ondernemers hier wennen maaien, dan komen er natuurlijk ook weer huizen vrij in Haarlem en dat zou ook prachtig mooi wezen, want er zijn uiteindelijk wenningen te kwaad in Haarlem.